Welcome. This is the energy vibration lesson for the fifth grade for Scorpion. It is the week, the tweede week, and the week begins from de 10 tot en met 16. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Oké, als we kijken, the week, we see some sort of a new start for jullie vismensen. Jullie vismensen komen achter een heleboel data en informatie van een stier en een maakmensen. Een maakmensen, een maakvrouw of een tweelingvrouw komt achter een heleboel data en informatie van een young Ramley of boodschatten en recognize dat deze young Ramley of boodschatten sprak de waarheid niet. Mensen is nou van op de hoogte hoe advieskal en de geheim van een Ramley of boodschatten en hoe ze is terechtgekomen bij een land of in some sort of organisatie. Mensen nou have heleboel data en informatie hierover. Here is the page from 1. A new start come up voor jullie vismensen. Een Leo moet heleboel geld gaan terugbetalen. Een tweeling of iemand in hoger op recognize dat een Leo en een boodschatter heeft documentatie van een stembok gebruik om een heleboel geld te verdienen. En ze hebben een Leo en een boodschatter gepakt. Moeilijkheid. Als je ziet 2 keer die energie van innerlijke kracht. En het heeft mee te maken met jullie vismensen. Het heeft mee te maken met een Leo en een boodschatter. Dat gebruikt een stembok data en informatie. De 8 van stevig. En hebben een heleboel geld verdiend om de volste benodigdheid. Hier zien wij een situatie waar ik zie dat een heleboel van jullie vismensen is blij dat deze situatie is over. Een tweelingvrouw heb je geholpen om uit some sort of a problematic situatie te komen. Hier zie ik dat nou een boodschatter en een Leo is nou maakt ze zorgen over wat ze heeft gedaan. Dan zie je de 10 van zwaarden, een tweeling nou recognize wat zijn crave, vrouw, vriend, family en een Ramley of boodschatten wat ze heeft gedaan. Ik zie dat deze situatie jullie vismensen is blij dat eindelijk een tweeling nou recognize en zie de leugens en dat mensen zien de leugens van deze young Ramley of boodschatten en wat ze hebben gedaan om some sort of a new start in een land te gaan. Ik zie dat jullie vismensen sloten jezelf van deze mensen af. Dus voor sommige van jullie vismensen, je was in een relatie met een crave of met een Ramley of boodschatter. En je recognize dat deze 2 mensen hebben gelegen en bedriegen en had de waarheid niet gesproken. Ik zie dat jullie vismensen draaien rug hier naartoe. Omdat jullie vismensen recognize dat deze 2 mensen hebben je gespeeld. Then we see the energy van hier jullie vismensen. De moeilijkheid dat je hebt met een weeskal komt tot een einde. En ik zie dat dit is een situatie waar jullie vismensen gaat even recognize. Het is tijd om helemaal weg van een problematic situatie. Omdat je recognize dat een weeskal brengt je in alleen problemen. Je komt achter dat de weeskal zit in een heleboel problematische situatie en brak je daar ook in. Een weeskalvrouw wil een situatie komt tot een eind en een weeskalvrouw nou behind some sort of a problematic situatie zodra deze weeskalvrouw kunnen vooruit gaan in het leven. Hier zie je dat jullie vismensen, dat is in een relatie met een Leo en een boodschatter. Je komt achter dat een Leo en een boodschatter aan documentatie en informatie dat ze moeten niet hadden in de eerste plaats. En access, documentatie en informatie. En ik zie dat jullie vismensen stap hier weg van. Jullie vismensen is zoiets als, ja, ik word hier niet in betrokken hiermee. Dat is niet mijn probleem.
zorgen voor een Leo en een boodschatten en een waterman mensen. Is as if mensen in authority hebben nou achtergekomen wat een Ram en een Leo heeft gedaan en hoe een Ram en een Leo gebruikt documentatie en informatie van een stemboek om soms soort van nieuwe start om te krijgen. Mensen recognize dat een Krijf en een Leo hebben gecollaboreerd en gebruik en access de computer of een tweeling. En hebben gebruik data en informatie van een tweeling om soms soort van nieuwe start te krijgen. Dus zoals jullie vismensen gaat even naar een spiritual man of zo. En deze man gaat aan jullie vismensen vertellen alles wat deze weegschaal, Ram, Leo en Krijf heeft gedaan. En ik zie dat jullie vismensen is zoiets als, ik trek mijn hand van hier af. Ik ga niet verder met deze mensen. Ik moet hier niet bij betrokken. En het is zoiets als je ging. En het is een beetje raar met deze spiritual man. Omdat het zoiets als deze spiritual man. Zoiets als je ging naar de spiritual man. Ja, het is goed. Maar deze spiritual man werkt in the underworld. Oké, dus hij werkt in de underworld om dingen. Zo werkt hij. Oké, dus je hebt mensen dat werken bovenop en mensen who werken in de underworld. Maar deze man gaat dingen rechtzetten voor jou. En dat is goed. Oké, dus dat is zeer positief. Dat Pisces, je gaat nou echt achterkomen dat je was gewoon geslijmd door een Ram, Leo of boodschatten, oké? Omdat de situatie is, jullie vismensen worden altijd gepakt door Ram, Leo en boodschatten mensen. Omdat jullie vismensen zijn zeer positief. Je hart is altijd open. Dus als mensen komen naar jou en praten bla bla bla, dan neem je het gewoon op zonder om jezelf te beginnen te vragen over bepaalde dingen. En ik zie zo is hoe je bent gepakt met de situatie. En nou een rechtszaak gaat nou leven op wat een boodschappen en een leer heeft gedaan. Omdat het is zoiets als een advocaat of zo gaat even recognize dat de data en informatie dat een leer en een boodschap heeft en verbruik is de data en informatie van een stemboek. En hier jullie vismensen recognize, oh god, ik had dat niet geweten. En het is zoiets als jullie vismensen geloof iemand anders over een stemboek en de stemboek had de waarheid gesproken. Oké, de stemboek is, weet je, en dat is de dingen met jullie vis en stemboek. De stemboek gaat gewoon direct kan op zeggen wat het is. Maar jullie vismensen houden van mooie pratertje. En de stemboek is niet een mooie pratertje, de stemboek is direct. Oké, de stemboek heeft geen tijd om door te gaan. Zoiets als Ram, Leo en boodschappenmensen, nee. De stemboek, die verkoopt niks. Daarom, Ram, Leo en boodschappenmensen zijn verkoopster. Stemboek zijn niet verkoopster. Stemboek zijn, stemboek en tweeling zijn analytic mensen. Die studeren dingen, data en informatie, oké? Die neemt niks op als wat je zegt. Tweeling en stemboek. Daarom tweeling en stemboek kunnen goed over de vloer met elkaar. Tweeling en stemboek kijken de details. Oké? Maar jullie vismensen altijd, omdat je wil altijd connect met mensen en je bent goed van aardig. Ram, Leo en boodschappenmensen mensen pak je altijd. Omdat die hebben soms soort of mooi verhaaltje te geven. En jullie geloof daarin, weet je. En het is zoiets als jullie vismensen gaat even achterkomen dat een Ram
man gaat, een ramman moet in de gevangenis en hij wil some sort of a new start. En deze ramman gaat naar een spiritual person, maar de spiritual person gaat hem niet helpen. Omdat de spiritual person recognized dat deze ramman is zeer deceptive. Oké, en mensen gaan recognize dat deze ramman work with the underground. Maar is zoiets is, want mensen gaan zeggen, maar hoe heeft hij een nieuwe start gekregen? En die gaat recognize dat deze man work with the underworld om een nieuwe start te krijgen. En jullie visman gaat het shut down. Okay, dus the spirituality, and this is what it said, deze man is in, hij work with the underworld. En jullie vismensen gaat daarachter komen dat hoe deze man had een nieuwe start te krijgen is door te werken met de underworld. Okay, so als je geeft je leven en je connect en je geeft je leven met de underworld, dan ja, je krijgt alles, maar het gaat niet blijven. Omdat het was niet voor jou. Je moet met de underworld even gaan werken om iets te krijgen. Oké, dus ga even kijken naar de energie van de ram lezing. Of je boss, of je supervisor, of je man. Om uit te vinden wat komt op voor hij. Omdat wat gebeurt hier is dat de mensen gaan nou achterkomen dat een ram, Leo of Boskotaman, werkt met de underworld. En daarom is hij door gekomen. Dus is zoiets als mensen gaan recognize dat deze Leo-man doet dingen met de underworld om even nieuw start te krijgen en om wat hij heeft geflikt door te komen en die gaat het shut down. Oké, omdat je kan werken met de underworld, maar there's a bovenworld. Oké, so you have, it's zoiets als je have wit en zwart, je have goed en slecht. Je hebt de underworld en je hebt de bovenworld. En mensen gaan even recognize dat deze man work with the underworld en manipulate dingen. En die gaat het echt behind ook. Omdat deze tweeling, ik weet niet wat hij heeft tegen deze tweeling gedaan. En deze tweeling denkt, ik luister, het maakt niet uit welke world work je met. Ik maak een end hier aan. En dat is het. Tweelingen zijn analytic mensen. Je kan alles en wat geven, maar als je hebt geen facten, je hebt niks, dan ja, je kan zeggen wat je wil, maar ja. Dus, namaste, tot volgende keer.